Ja, dank u wel. We zijn hier te gast op het gemeentehuis van Harlingen. Dank daarvoor. Voor u allen een praktische overweging, voor mij een lastige, want ik hoor thuis op Terschelling. Zeker nu bij onze inwoners en onze hulpdiensten. Maar dit is ook wel belangrijk, uitermate belangrijk. We willen u graag informeren met kennis die wij hebben over de stand van zaken van het vreselijke ongeluk dat vanmorgen heeft plaatsgevonden. Zo rond 6:15 is er voor de kust van Terschelling een aanvaring geweest tussen de sneldienst, de Tiger van rederij Doekse, en tussen de watertaxi, de Strandloper. En die Strandloper heeft behoorlijke schade opgelopen, zodanig dat er ook passagiers overboord zijn gevallen. De reddingsdiensten zijn vrijwel onmiddellijk in actie gekomen, hebben goed werk kunnen verlenen, maar hebben helaas niet iedereen kunnen redden. Dat betekent dat er 2 opvarenden zijn overleden en ook dat er nog steeds 2 opvarenden zijn vermist. Daarnaast zijn er een aantal mensen met verwondingen teruggebracht naar Harlingen. De Tiger heeft ook schade opgelopen, maakte water, maar kon gelukkig nog wel met de passagiers naar de haven van Harlingen varen. En hier zijn deze passagiers opgevangen, maar daar zal mijn collega u straks verder over kunnen informeren. De hulpdiensten, en dan heb ik het over de samenwerkende hulpdiensten, dus zowel over brandweer, politie als ook onze KNRM, de Redders op Zee, zijn bezig geweest met zowel het bergen van de slachtoffers als ook het redden van de slachtoffers. En dus ook nauw betrokken geweest bij alle zoekacties. Dus een uitstekende samenwerking geweest tussen hen allen. En die is dus ook nog steeds bezig. Het is een vreselijke dag. En als ik zeg vreselijk, dan bedoel ik niet zozeer voor mij als burgemeester, maar ook voor de Terschellingers. Er heerst een emotie van verdriet en rouw op het eiland. En het is een hele zwarte dag. Het is echt verschrikkelijk wat er is gebeurd. En dat dan ook mensen het leven hebben moeten laten is onverteerbaar. En we zijn er natuurlijk nog niet, want de laatste mensen zijn nog niet gevonden. Medeleven, vanzelfsprekend, met de slachtoffers, hun nabestaanden, met alle opvarenden en eigenlijk ook met ieder die betrokken is bij het vreselijke ongeval dat vanmorgen heeft plaatsgevonden. Tot zover wat betreft mijn eerste toelichting. Ja, vanuit de gemeente Harlingen is het inderdaad Vanuit de gemeente Harlingen is het inderdaad ook een trieste dag. Onze gedachten die gaan ook uit naar de nabestaanden en de slachtoffers. Ook naar de ondernemingen die hierbij betrokken zijn. Het is een trieste dag waarmee je start. Waarbij mensen geconfronteerd worden met het verlies en deze ramp. Dat is toch hetgeen wat je mag zeggen. Onze gedachten gaan dus ook uit naar onze inwoners en de nabestaanden. Mevrouw Van der Pol gaf al aan dat de hulpdiensten vanochtend snel inzetbaar waren. Dat is ook goed verlopen. In de kop van onze Willemshaven heeft dat plaatsgevonden. Daar is ook de afzetting geweest. Daar zijn dus ook de lichamen geborgen. En is er op een gegeven moment, nadat er uiteindelijk na 4 uren nog niet mensen gevonden zijn, afgeschaald. En dat betekent dat er in die zin een normalere situatie in de gripfase is ontstaan. Daar wil ik het eigenlijk heel kort bij laten. Onze gedachten gaan uit naar de bedrijven dus en de nabestaanden en de mensen die dit verlies moeten verwerken. En dat is de korte boodschap. Kun je de naam zeggen van wie je denkt en aan wie je de vraag wil stellen? Ja, Thomas Texel, NOS. En ik denk aan u beiden. Die vaarroute ligt vooral voor het eiland, maar ik kan me voorstellen dat ook voor Harlingen natuurlijk van cruciaal belang. Iedereen heeft daar elke dag mee te maken. Wat doet het dan met uw gemeenschappen dat zoiets daar kan gebeuren?
De vaarroute is de levenslijn voor Terschelling en de Terschellingers. Want als die dicht is, en we hebben dat een aantal weken geleden gezien met de haven van Harlingen die geblokkeerd was, dan missen we de aanvoer van verse producten, maar ook de eilanders kunnen niet naar de wal. Daar is op dit moment geen sprake van. Natuurlijk is het ongeluk wat er is gebeurd verschrikkelijk, maar de vaarroute is wel begaanbaar. Dus de veerdiensten en ook de overige schepen hebben vandaag gewoon Terschelling of Harlingen kunnen bereiken. En ja, het doet wel iets. Want ik zat gisterenmorgen voor een vergadering op dit gemeentehuis op diezelfde sneldienst. En met mij vele eilanders. En dat is alle dagen het geval. De boot van 7:05 is ook de boot waar vaak heel veel leerlingen op zitten die naar de middelbare school gaan hier in Harlingen. Dus het is voor ons een levenslijn, absolute levenslijn, voor de lijn met de wal, zoals wij dat noemen. En nu wordt er gezegd dat beide schepen namen een andere vaarroute dan de hoofdvaarroute. Heeft dat iets met dit ongeluk te maken? Ook de verlichting daar, die is er niet. Die zou wel zijn aangevraagd. Kunt u daar iets over schrijven? Ik begrijp uw vraag. En ik vind het ook een hele redelijke vraag. En u zult begrijpen dat heel veel vragen en waarschijnlijk ook vragen die anderen straks aan ons zullen stellen, ook bij ons leven. Ik hoop ook dat u begrijpt dat ik nog niet echt antwoorden heb. Want onderzoek zal vanzelfsprekend nog naar de toedracht zal gaan plaatsvinden. En pas als dat duidelijk is, komen we met antwoorden daartoe. Als we nu gaan zeggen, de aanname is dit, of we gaan gissen naar dat, dan doen wij geen recht aan de situatie. En dan, dat is niet wat ik van plan ben. Maar ik begrijp uw vragen uitermate goed. Ja, dan kun jij je naam zeggen en van welke omgeving je bent? Jelle Agerboom, Hart van Nederland. Ik begrijp dat er op kleine schaal, ook voor jullie beiden denk ik, op kleine schaal wordt er nog gezocht naar de vermiste personen. Hoe ziet dat eruit? Kunt u de vraag herhalen voor Ja. de mensen? Uw vraag is, er wordt op kleine schaal gezocht, hoe ziet dat eruit? Weet u, na een aantal uren wordt het zoeken op zee afgeschaald. En dat is, heb ik me laten vertellen door de hulpdiensten, het meest verschrikkelijke moment dat je als hulpverlener kunt voorstellen. Want ik raak ervan geëmotioneerd. Dat betekent eigenlijk dat je realiseert dat redden niet meer reëel is. En weet u, ik ben voorzitter van onze lokale commissie KNRM. Daar worden mensen ziek van die wetenschap, we moeten stoppen. En het is niet de eerste keer dat dat gebeurt. Dus ik heb begrepen dat de KNRM vanmiddag toch weer is uitgevaren. Maar los daarvan, zowel brandweer als de voertuigen die we hebben van de KNRM zijn dus sinds vanmiddag op het strand aan het zoeken. Het getijde verandert, de stroming verandert en mensen zijn zo vakbekwaam dat ze de stroming en het getijde kunnen lezen en begrijpen hoe een en ander zich ontwikkelt. En dus wordt er nu aan het strand gezocht. En dat is niet kleinschalig, dat is met alle inzet die er mogelijk is. Hilde van Zeeland, RTL Nieuws. Kunt u misschien al iets meer vertellen over de identiteit van de slachtoffers en de leeftijd? Kunt u de vraag herhalen? Je hebt hem uitgezet. Uw vraag gaat over identiteit en leeftijd van de slachtoffers. Dat weet ik niet. Ik weet wel dat alle nabestaanden inmiddels op de hoogte zijn gesteld, zowel van de mensen die zijn overleden als van de mensen die nog zijn vermist. Ik kan wel vertellen dat het mensen zijn die zouden gaan werken op het eiland. Dus namen en leeftijden, daar kan ik u helaas nog niets over vertellen. We hoorden ook mensen zeggen dat het vanmiddag of misschien vanavond op Terschelling wordt gezocht op de stranden. Dat wellicht de aanname is dat de lichamen zullen aanspoelen vanwege de stroom. Dat klopt, dat vertelde ik u net. Er wordt nu aan het strand gezocht door de hulpdiensten om te kijken of er inderdaad lichamen aanspoelen. Dat is helaas de stand van zaken. Dat wordt gedaan door professionele organisaties. Er zijn dus geen lokale reddingsacties op touw gezet. Het wordt alleen professioneel aangepakt op dit moment. De laatste vraag, dat stuk waar werd gevaren vanochtend.
Er gaan geruchten dat daar te snel is gevaren en dat daar ook een snelheidslimiet geldt op dat stuk. Wat weet u daarvan? Nou, ik denk dat onderzoek dat zal moeten gaan uitwijzen. Want wat we nu kunnen zeggen daarover, dat zijn hooguit aannames en dat is hooguit gissen. En ik denk dat dit ongeval te ernstig is om te melden, we denken dit of dat, laten we het onderzoek afwachten. En dan kunnen we ook daadwerkelijk conclusies trekken, die ik, wanneer ze bekend zijn, vanzelfsprekend ook graag met u deel. Edith Seijens van Omroep Friesland. Hij opeteren gewoon met de families. Ik moet u bekennen dat ik een cursus Fries verstaan heb gevolgd. Maar de nuance van uw vraag wat mist. Dus kunt u hem voor mij herhalen, want ik zou liever Geen niet probleem. een verkeerd antwoord geven. De vraag is of u al contact gehad heeft met de families. Ik heb zelf geen contact gehad nog met de families. Er is vanmorgen rond 7:30 werd ik benaderd. De situatie is opgeschaald naar een grip 3 situatie. Dat is ernstig. Dat betekent dat het gemeentelijk beleidsteam bijeen moet komen. Daar ben ik dan voorzitter van. En we hebben vanmorgen ieder uur bijeen gezeten. En eigenlijk is je taak dan vooral de strategie uitzetten. En daarvoor is het voor mij ook zo belangrijk om zo snel als mogelijk terug te gaan naar het eiland. Want ik gaf al eerder aan, daar hoor ik nu thuis. En dan ga ik van de zakelijke rol in de burgermoederrol. En maar alles op zijn tijd. Ik vroeg me ook af over de snelheden van de 2 boten. Kon u nog niet veel zeggen. Over andere veiligheidsvoorschriften, als bijvoorbeeld zwemvesten. Is daar iets over bekend? Nee, daar is niets over bekend. Althans, ik weet wat de voorschriften zijn bij Doekse. Ik weet niet wat de voorschriften zijn bij de watertaxi. Kunt u bevestigen dat een van de vermisten een jongen is van 12 jaar? Ik kan het niet bevestigen, maar het lijkt er wel op. U zei zo net van ik ga terug naar de Schelling, daar hoor ik thuis. Bent u ook van plan om daar iets van een bijeenkomst te organiseren voor de geschokte inwoners van het eiland? Op dit moment is ons team bevolkingszorg actief met het plannen van mogelijke kan een bijeenkomst zijn of in ieder geval de manier waarop wij de nazorg willen gaan verlenen. Ik zit nu hier, ik heb ze gevraagd om mij daarin een duidelijke rol te geven, maar dat is op dit moment dus in de maak en daar hoop ik vanavond meer over te weten. Want ja, een ongeluk met Doekse, dat is ongekend. Mensen nemen die boot elke dag. U zat er zelf onlangs nog op. Weet u of u toen ook door het Schuitergat bent gevaren? Ik zit meestal te werken aan boord in plaats van dat ik naar buiten kijk. Dus nee, ik weet niet hoe de route is geweest dat ik daar gisterenmorgen op zat. Ja, maar ik neem aan dat u alles op alles wilt zetten om herhaling van een verschrikkelijk scenario van vandaag te voorkomen. Dat lijkt mij evident. Ik bedoel, dit is natuurlijk vreselijk en de herhaling daarvan zal op welke wijze ten alle tijden zal er naartoe gewerkt moeten worden dat dit voorkomen wordt. Ja, en er loopt onderzoek naar de route, naar de snelheid. Wat is het tijdpad van het onderzoek? Wanneer kunnen we daar iets meer over horen? Ik zou het niet weten. Ik weet dat het Openbaar Ministerie en ook de landelijke eenheid zich daarmee bezig zal gaan houden. Ik verwacht niet dat dat binnen een paar dagen afgerond zal zijn, zeker niet. Maar als er nieuws is, dan zullen we u op de hoogte houden. Ik ben er zelf ook zeer benieuwd naar. Ik wens in ieder geval een goede terugreis naar de Schelling. Het is wel bijzonder hoor, om dan wel de zee weer over te steken. Maar goed, het hoort met een ander gevoel, begrijp ik. Het hoort erbij, ja. Ja, 2 doden vandaag. Het lijstje met dodelijke slachtoffers op dit stuk zee tussen Harlingen en het eiland wordt de laatste tijd snel langer. Wat zegt dat over de veiligheid van de vaarroute hier? Het zijn natuurlijk 3 ongevallen geweest in niet al te lange tijd. En 3 ongevallen met een hele verdrietige afloop.
Alle drie zijn ze echt verschillend van elkaar en ze zullen alle drie ook op hun eigen veiligheid en op eigen merites beoordeeld worden. Wat het uiteindelijk voor de veiligheid te maken heeft, dat zal het onderzoek moeten uitwijzen. Vandaar dat het belangrijk is dat er vrij snel duidelijkheid gaat komen. En ik moet wel zeggen, en dat is een persoonlijke noot, ik ben dol op de zee. En dat ik 2 jaar geleden op de Schelling kwam wonen, was ik gek op zee. En inmiddels heb ik ook geleerd om de zee ook serieus te nemen. Want het is meer dan bootje baden en lekker zwemmen. De zee is bijzonder. En dat heeft de laatste 2 jaar wel uitgewezen met de diverse ongevallen die hebben plaatsgevonden. Juist, dank u wel. Eén vraag. Kunt u wellicht nog iets zeggen over hoe het gaat met de slachtoffers die levend uit het water zijn gehaald? Ik heb begrepen dat er 1 zwaar gewond is en dat er 3 licht gewond waren. En verder kan ik daar geen informatie over geven. Gaan we toen naar de laatste vraag? Ja, Nee. ja. Maar we hebben hier bij de persconferentie afkomen bedanken voor de aanwezigheid. Misschien nog wat reageren. Hallo. Mag dat? Want ik sta onder curatele. Ja, doe maar wel. Ja, sorry hoor. Wat dan? Nee, we pakken ze op. Vast wel, maar...